Zorgmanager di Fundação Maria Dal siguió na província a recordar a figura de dama com o lampi. Ela explica a significação de a caminata Nightingale Glow. Ela enfatiza que a luz que o enfermeiro nanta carga ta simboliza esperança, consuelo e seguridade que nanta brinda. Een dag waarop wij niet alleen ons beroep vieren, maar vooral de mensen achter de uniform, dus jullie. Mensen met een groot hart. Mensen die elke dag opnieuw kiezen om ervoor te zijn voor een ander. Ons thema vandaag is Nightingale Glow. Wanneer wij de naam Nightingale horen, denken wij met z'n allen aan Florence Nightingale, the lady with the lamp. In de stille uren van de nacht liep zij met haar lamp langs de bedden van haar patiënten. Voor haar patiënten was dat licht meer dan een licht, meer dan een lamp. Het was hoop, het was troost, het was veiligheid, het was het gevoel, ik ben niet alleen. En precies daarom past het woord glow zo mooi bij ons thema vandaag. Glow betekent licht. Glow betekent warmte. Glow betekent uitstraling. Straks houden wij allemaal een lamp in onze handen. Een klein lichtje met een grote betekenis. De licht, het staat symbool voor wie wij zijn als zorgverleners. Voor de warmte die wij geven, voor de hoop die wij brengen, voor de kracht die wij uitstralen en de licht die wij brengen, zelfs op moeilijke momenten. Soms beseffen wij zelf niet hoe groot dat verschil is. Maar voor de ene patiënt, de ene cliënt, de ene bewoner, de mantelzorger of een collega kan dat kleine moment alles betekenen. De Nightingale Glow herinnert ons eraan dat verpleging veel meer is dan een beroep. Director Bedrijfsvoering en Financiën di Fundação Maria Dal Peter Bongers a dirigir palabra na su colega nang durante caminata de luz Nightingale Glow. Ela resalta que a luz que o enfermeiro nang ta carga de na manta é símbolo caminda nanta duna cuido e atenção e paz con nanta brinda turdia na patiënt. Beste collega's, wat mooi om hier zo samen te zijn. Vanmorgen hebben we stilgestaan bij ons werk. Vanavond gaat het gewoon over ons. Over wie we zijn en wat we samen doen. Als je om je heen kijkt, dan zie je het meteen. Hoeveel inzet er is. Hoeveel aandacht. Hoeveel kracht in elke afdeling. In elke rol. In elke collega. En zelfs vandaag nog hebben we gezien hoe onze zorg het verschil maakt. Ook voor bezoekers van buiten ons eiland. We hebben vandaag echt de aandacht op ons gevestigd. Was allemaal niet de bedoeling, maar we hebben er iets heel moois van gemaakt, denk ik. Heel Nederland weet nu dat de Fundação Maria Dal zorg levert. Ook op de dag van de verpleegkundige. Maar dat zegt eigenlijk al genoeg. Het gaat niet over één moment, maar over wat hier elke dag gebeurt. En als we straks samen lopen, met dat licht in onze handen, dan zie je eigenlijk precies waar het om draait. Dat licht, dat zijn jullie. De zorg die jullie geven. De aandacht die jullie hebben. De rust die jullie brengen, juist als het moeilijk wordt. Niet alleen vandaag, maar elke dag weer. Beste collega's, geniet van dit moment. Geniet van elkaar. Van de sfeer en van deze avond. Want dit hebben jullie verdiend. Laten we er samen iets moois van maken. Junto nós por. Namens de Raad van Bestuur en de Raad van Toezicht, mag je danken.